erin. Nou, zeg het nog een keer. Allemaal balletjes. Vieze balletjes. Ik zou het dus even pakken. Het ziet er niet eens zo uit als water. En het gaat allemaal lopen gassen, dat spul, hè? Gassen, ja? Ja. Zijn vriend van mij zei dat. We blazen met zo'n... Hoe heet het? Met zo'n gas spuiten ze die balletjes, maken ze dat. Dus ja... Nee, hier overleven ze niet. Deze wijk is praktisch dit jaar dood, denk ik. Of 2 jaar, denk ik, is hij wel dood. Nou, zal ik maar weer netjes terug doen. Ja, ik heb waarschijnlijk nog wel hagedisjes onder mijn kast zitten, zoals altijd. Salamandertjes bedoel je? Salamandertjes. Of hagedisjes, zeg maar. Ja, dat kan ik niet onderzoeken. Ja, nou, ik kan het ook niet echt, want ze hebben me uitgelegd met vliesjes en met vingertjes. Maar bij mij, ik zie alleen maar vingertjes. Alleen bij kikkertjes zie ik vliesjes. Nou, dus... Ik denk dat de hele wijk vol zit met dat spul. Ja, we zijn hier net geweest een paar dagen geleden. Dus ja. Oh, met dit spul? Ja. Oh. Vullen. Ja, nee, dat kan ik nou zien. Ja. Milieuvervuiling. Die kant op gaat de verbouwing. Dus, oh, die verbouwing gaat die kant op. Ja. En hebben ze al die daken vervangen, ja, waar al die leuke vogeltjes in zaten. Ja. De boeven. Ze hebben wel vogelhuisjes in gezet. Ja, maar vogel, niet voor koudjes. Dat denk ik niet. Nee. Dus, maar dan ga ik ze nog wel even op aanspreken. Via het net. Nou, meisje, leuk je weer gezien te hebben. Je ziet er alweer een stuk beter uit. En het ziet die kleine er ook leuk uit. Ja, dankjewel. Leuk koppie. Ja, ze schatje hoor. Nou, heb je wat te doen? Ja, zeker. We gaan zo lekker naar de crash en werken. Oh, wat leuk. En de man zit in het hout? Ja, hij is best bij de karwei. Oh, bij de karwei? Oh ja, ja, ja. Hij is veranderd. Maar hij deed vroeger toch bomen en zo. Ja, dat is niks voor. Hij is een gevoelige jongen. Nou, hij heeft een gevoelige vrouw voor nodig, hè? Ik ben een man. Oh, ja, nee. Nou, dan heeft hij dat juist nodig van jou. Misschien wel, ja. De gever en de nemer. Ja. Nou. Hey moppie, doei, tot de volgende keer. Ik zou aan je denken. Doei, doei. Nou, dit was hem weer voor vandaag. Doei.